Mensen, we staan voor een warm, warm nasimmerweekend. Maar simmerwaar, maar de simmerzinnen erbij, prachtig gewoon. En Joet, nou voelt mij ook al wat daar. Ik hier in Haas flink wat zinnen. Joen en vannacht. Opkledings ben ik bewolking. Ik wil flink wat bewolking staan gewoon. En de temperaturen 13 tot 15 graden. In het kust- en waardgebied 16, 17 graden. De wind uit west tot zuidwest waai en die is zwak of matig. Morgen dag. Zinnen, maar tijdelijk ik flink wat bewolking. De temperaturen, jawel, 21 tot 23 graden, een warme simmerdag. En de wind uit west tot zuidwest, zwak of matig, zie ik het letter op de dag meer en meer het zuidwesten tot zuiden op. En morgen dan, 20 graden, we kunnen lang boeten zitten. En door boeten zitten sprutsen, snijden met een warme dag. 24 tot 26 graden, volop zinnen. Een strooien dag om erop uit te gaan. Ja, en in de joentijd kunnen we lang boeten zitten, want dan is het altijd nog zo'n 21, 22 of 23 graden aan het begin van de joen. En de nacht is warm en we sjuggen vooruit. Nou een manje met een temperatuur om bij de 23 graden heen. Let op het dag in buiken. Op deze een paar buien. Temperaturen zijn 21, misschien nog 22 graden. En op waasje komt de waarsomslag met pittige buien. Komen ze op tonger, flink wat rein. En de temperatuur dan zo'n 19 graden. Voor de boeren wichtig, vanuit deze toch een buig waartype. Dat zit toch nog terug. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.